Een welgemeende welkomstgroet naar het Wembley Stadium, waar straks het startsein zal klinken voor een interessant duel. De commentaar bij deze wedstrijd wordt vandaag verzorgd door ondergetekende. Mijn naam is Siert de Vos. En naast me natuurlijk, zoals altijd, mijn gewaardeerde collega Jeroen Guter. Nou, dit is wel een wedstrijd hoor, Jeroen. Hallo Siert. Ja, volgens mij hebben die spelers er ongelooflijk veel zin in. Dus ik reken eigenlijk op een hele leuke wedstrijd. Dit zijn de elf waarmee de bezoekers van start gaan. In de handschoenen van de keeper. Attention, en raison de travaux, les toilettes du niveau inférieur sont aujourd'hui fermées. Pour trouver les toilettes les plus proches. Op de vleugel voor een voorzet. Özil. Ja, die zit. Hij wordt vanuit de verdediging naar voren geknald. En pats, doelpunt. Mesut Özil. Lekkere steekpaas. En er gaat er weer één in. Och, wat een luxe. Een voorsprong van twee doelpunten. Dat is toch lekker voetballen? Ja, en nu is toch wel het moment gekomen voor de tegenstander om er ook eens iets tegenover te stellen. Immobile hier in de aanval. Nou, het thuisteam maakt zich klaar voor een wissel. Inderdaad, zie je het. De invaller staat al klaar en die zal zo in worden gebracht. Ze zitten al vroeg. Ciro Immobile. Zo ja, die is raak. Heel knap. Hoe ze op de helft van de tegenstander jagen, de bal afpakken en dan volgen doelpunt. Ja, dat hoog druk zetten, dat pakt hier perfect uit. De nummer 12, Marcelo. En de bal weggegeven door Mbappé. De nummer 5. Ja, hij is er doorheen. Wat een geweldige bal. Daar horen we de scheidsrechter fluiten voor het einde van de wedstrijd. Ze winnen hun uitduel. Ze hebben de wedstrijd gedomineerd. Ze waren eigenlijk oppermachtig en hebben dat omgezet in een afgetekende overwinning. Hij speelde werkelijk een fenomenale wedstrijd. De zege is voor een groot deel aan hem te danken. Ik vond hem heel sterk vandaag. Hij maakte twee goals en ja, dan heb je natuurlijk een cruciaal effect op de uitslag.
allemaal het toppunt deugd. Allemaal heeft afgestemd op dit kanaal. Voor deze veelbelovende voetbalavond. Het weer lijkt in elk geval mee te werken. Nu de voetballers nog. Het wordt vast een heerlijk avondje. En zoals u van ons gewend bent, zijn mijn collega Jeroen Guter en ik, Siert de Vos, van de partij om deze wedstrijd van informatief en onderhoudend, vooral onderhoudend, commentaar te voorzien. Deze wedstrijd moet je gewoon zien. Kijk, behoudens de eer staat er helemaal niets op het spel. Dus er is alle reden om lekker vrij uit te voetballen. Pedro Mendes en Mesut Özil nu. Ciro Immobile. Doelkans voor de voorsprong. En daar is Ciro Immobile met de eerste goal van de wedstrijd. Spelling. De verdediging werkt die bal goed weg. Immobile. Zeeën van ruimte voor zich. Voorzet, druk. Hij zit en zo wordt de voorsprong groter. Dat is toch lekkerder voetballen. Ja, de tegenstander zal nu echt van ver moeten komen, hè, met die achterstand van 2 doelpunten. Alle ballen van hem komen aan deze wedstrijd. Danny Ings. Hij heeft de bal en kan nu snel de aanval zoeken. Hij probeert het met een stift. En met een stiftje erin. Tik. Luis Alberto. Die sliding heeft niet het gewenste effect. Goed de bal afgepakt door Marcelo. Ruimte voor de counter. Er zijn nog 20 minuten speeltijd over, de laatste fase. De doelpoging van Özil. Fenomenaal, een razendsnelle uitbraak en wat een geweldige afronding. Er zit zoveel snelheid in deze ploeg. Hè? En de counters die zorgen elke keer weer voor gevaar. Hilton. Niemand in de buurt daar. Bal onderweg naar de tweede paal. Hij blijft maar scoren. Nummer 3 hangt alweer in het net. Een hat-trick. Özil heeft de bal. De wedstrijd zit erop. Het thuispubliek juicht. Want de zege in eigen stadion is een feit. Ze hebben de wedstrijd gedomineerd. Ze waren eigenlijk oppermachtig. En hebben dat omgezet in een afgetekende overwinning.
It's a place that I call paradise. Oh my, I look at the signs and I pray. Just lead me away from you. I fall away. I never want to lose this state of mind. It's mine and I'll never let it go. But tell me at what cost. I'll find a ticket to ride.